We kennen waarom zien op een mooie dag en dag met zinnen. Staat er gewoon wel meer bewolking. De wind viel nog fris aan, maar dat komt omdat hij uit het westen mooi komt. Maar verder is het natuurlijk een prachtige dag. En de komende dagen hebben we toch wel wat meer bewolking. Even wat storing, tak een weekend hege drukgebied door de zinnen. En dat houdt weer een positieve impuls aan het waar. Nou eerst maar even naar Joen en vannacht. Bewolking, staat er gewoon meer bewolking. Ik nog wel een paar opklarings, maar staan er gewoon vanuit het noorden en noordoosten waar ik kans op wat ruim of lichte ruim. En de temperaturen zijn 3 en 4 graden. De wind komt uit het westen waaien, is matig. Ja, ik denk dat het toch zelfs vrij krachtig in het kust- en watergebied. Dan zetten we terug naar morgen, dat wordt een dag maar ik alweer bewolking. Maar die zinnen die kunnen staan gewoon eens even terugkomen. Hoewel in de maandtijd misschien eerst nog een beetje ruim, maar het wordt al gauw droeg. En in de middag is het overal droeg. Kennen we er nog wel even op uit. De temperaturen morgen om bij de 8 graden heen. En wind is er haast net zwak ontmatig, krijgt 1 ontrijden. En die komt uit westelijke richting waai. Wel, zeggen we dan morgen de nacht, dan begint het weer te ruinen. En dan zetten we terug naar het fruitzog. Op maandag een terug ruim of lichte ruim, temperatuur om bij de 8 graden heen. West-zuidwestenwind, matig en vrij krachtig. Op deze nog een beetje ruim, maar ik denk letter op het dag, ik wil wat zinnen, hoewel de bewolking de oerhoorn had, temperatuur 9 graden. 10 graden op Azië, dan is het maaitijd, dubbele cijfers, maar de zinnen erbij en dan is het weer een geweldige dag. We met een mandje, maar weer even in het waarsje.